Hey, wat goed gaan. Welk cijfertje is dat eigenlijk voor Snoebes? 8. En hoe is ze nog? 9. Hey, knap man. Het lijkt zo normaal, een muis bedienen. Maar voor Yara was dat tot voor kort een probleem. 4, 6 erbij is 10. Goed zo. Yara is geboren met een hersenbeschadiging. Een deel van haar hersenen tussen het cognitieve stuk en de motorische aansturing is beschadigd. En daarom komen signalen niet aan. En dat heeft invloed op haar bewegen, motoriek en spraak. Maar daarentegen moet ik zeggen dat Yara ons eigenlijk vanaf het begin altijd verrast heeft. Nog steeds eigenlijk laat ze zo mooie dingen zien, zo mooie dingen in haar ontwikkeling. Ja, dat is, als ouder zijnde is dat iets waar je aan vastklampt eigenlijk, zeg maar. En ook ontzettend trots op bent. En zo is Yara de drijvende kracht achter het idee dat John op zijn zolderkamer bedacht. Want in zijn functie als medewerker van Microsoft pitchte hij een product om een muis met accessoires te maken voor zijn dochter. Maar ook voor al die andere mensen die door de beperking moeite hebben om een computer te gebruiken. Dus we hebben bijvoorbeeld hier de extensie, 3D-printige extensie liggen voor Yara. Dus wanneer ik deze erop zet, heeft Yara die extra steun die zij nodig heeft voor haar vingers in de muis geïntegreerd eigenlijk als het ware. Maar je kunt de muis aanpassen, maar je kunt ook deze buttons aanpassen. Als jij zegt, nou ik heb net eigenlijk iets anders nodig dan dit reguliere ontwerp. Nou, dan haal je dat reguliere ontwerp ervan vanaf en zet je daar een 3D geprint stuk op wat wel beter voor jou is. Dit is het resultaat van jaren onderzoek, ontwikkelen en testen. En met hulp van collega's over de hele wereld. Methylschool Ullingshof in Venlo, de school van Yara, zijn vanaf het begin betrokken geweest bij de ontwikkeling. En hebben in het diepste geheim de eerste prototypes in de klasse getest. Hier op school waren ze direct razend enthousiast. Er zijn natuurlijk al heel veel dingen op de markt waarvoor je kinderen speciale aanpassingen kunt laten doen. Voor te werken met ICT. Ik kwam er toch net niet helemaal uit. Aangezien die adaptieve accessoires zo op maat gemaakt kunnen worden, dat het voor hele specifieke leerlingen precies zo gemaakt kan worden, waardoor ze wel die toegang hadden. En dat maakt het heel bijzonder. Het duurt nog even voor dit product beschikbaar is. Maar straks kunnen ook mensen met een beperking nog makkelijker op een computer werken. Mede dankzij John en zijn dochter Yara uit Stijl.